nou, we hebben hele mooie vingsten. Weet je wel, ster van walvisbonken, maar hun die waarschijnlijk dus van wedsprekken naar Sega werd, een Osge. Ja. Dat is een prachtig, maar net die een wit ervan. Die alles uitzag en die kwam dus inderdaad op, ja, dan moet er een wetswijziging komen. Dan kan dus de politiek die dan eigenlijk zwaar gemaakt van, ja jongens, dit moeten we aanpassen, want dat de Friesen in hun paspoort zetten kunnen van identiteit Fries. Uiteindelijk gaat het over die eigen wijzen. Ja. Weet je wel? Daar gaat het over. Want het is altijd op die hele grote momenten in je zien of haar leven met die bed, stress. Dat is juist vaak dat vat naar die kern gaat. Ja. Weet je wel? Dan wordt het Fries. Want dat die memetaal die zit in het opsluiten, zeg maar. Als de oerhiet zijn nationale minderheid serieus nemen wil, moet het in het geschiedenisonderwijs opgenomen worden. Dan moet het in Archeon, dan moet het hebben over de lage landen praat worden, als Dorestad, hoofdstad van de lage landen, maar als de Friese Handelsstad het enigste emporium van dan West-Europa. En dat wie Fries, ja dat wie Fries. Welkom bij de eerste podcastserie van de Jong Friese Gemeenschap. Ik ben Jenny Douwes en ik ga het gesprek om met verschillende gasten op het gebied van de Friese identiteit, cultuur, taal. En we komen heel prettig verschillende onderwerpen voorbij. Friese eetcultuur, boeken, taalrechten, ondernemerschap. En we beginnen, Joet, met Willem Skoorstra. Hartstikke mooi dat je de buis bent voor een peteer. En we zullen wat verschillende onderwerpen bij de kop hebben. Ik denk dat die screwerskip wel het grootste onderwerp is, zullen met de meeste mensen die ik van kennen. Maar ik wil graag eerst beginnen met een korte introductie. Doe Wennis internaat, mijn gezin. Bist u fulltime screwer of dat is daarnaast? Nee, ik ben fulltime aan werk in de productie. En dus ik doe het schreeuwen ook naast. Dat is er helemaal nice. Dus ik alle onderzoek van die schreeuwen en alles. Dat prutte werk, denk ik. Dat is zeker een prutte werk, ja. En toch had ik juist dat ik de productiefste schreeuwer van Friesland ben, nevens Sietse de Vries. Dus. De productiefste schreeuwer? Ja, blijkbaar. Dat betekent als de meeste boeken... De output haast, ja. Publiceren haast. Ja, blijkbaar, ja. En dat is, want laten we daar dan eerst even beginnen, want dat is dan hoeveel jaar? Wanneer ben je begonnen? Goh, nou, ik ben officieel debuteer in 2000 volgens mij. Mijn gedichten, 2001. Het is net begonnen met boeken? Of ja, maar... Debuteer met gedichten. Met gedichten? Ja. Kist dus mij nemen in het proces hoe het zo kwam is, want... Bist net van mijn schreeuwerij, zeg maar. Van ik schreeuwen. Nee, of misschien wel. Ja, dat hoe gaat dat? Hoe gaat dat? Ja, hoe gaat dat? Nou, in dit geval weet ik hier wel eens wat om, wel eens wat schreeuwen en ik wil eens wat gedichtjes en zo, maar niks om me haken. Tenminste van mezelf net. Maar mijn oudste zuster die rek op een gegeven moment in een soort dichtclubje. En dus dan besprutsen ze gedicht, maar wat ze zelf schreeuwen besprutsen ze dan ook. Nou. Hartstikke mooi. Dus toen vregen ze mij een keer van, nou, dooskroost ik worden hoor. Ah jongens, dat had niks, dat is niks. Weet je wel? En nou ja, want zo en zo, we gaan een club en zo er net bij willen. Gewoon voor, dat ga ik eerst al houden. Dus toen had ik eens jongen van, wat had ik er eigenlijk al een keer uitgekakt in de ren van de tijd. En toen ik er wel lezen, dan winnen een peer bij me van ik dacht van, goh, nou, eigenlijk valt het net in zo leuk. Die dwak wel lezen. Nou, ik denk, ja, dit keer wel lezen leuk. Dus ik denk, verrek mij dat net, joh. Dus naar de club. En en daar waren ze behoorlijk enthousiast. Die ging echt iets van, jongen, wat doe je hier eigenlijk? En ik zei, oké. Nou ja, dus dat wie wel een soort stimulans, zeg maar. Omdat ik dacht van, oké, dus het had wat te beturen of zo. Dat horen daar ook wat, die het mooi vinden of interessant of wat dan ook maar. Dus en daaruit ben ik meer schreeuwen gegaan weer. En in eerste instantie die tabbel wat gedichten en wel redelijk gauw, maar ik ben nogal verhellend. Mijn gedichten ben echt verhellend, dus het, ik ben verhalenverteller, denk ik. Dus toen ben ik al redelijk gauw op kwarte verhalen gegaan. Nou, en toen we in datzelfde rondje, datzelfde clubje, zei de man die dat wat
Leiden, zeg maar eigenlijk. Aan Geruske hiette die. Die hield van, jongen, dan moest het zijn verhaal opsturen naar de Reliards. Maar eerlijk zijn, ik wist niet eens wat wie. Maar oké, prima, dat had ik dingen. Nou, en dat waren dus bekroond met zijn Reliards. Ja, en van daaruit is het eigenlijk rolling hier. Maar toen kreeg ik vragen van literaire bladen van, nou, kist eens even wat leveren? Ja. Nou ja, en dat had ik toen ook dingen. En dan zei ik het dan eigenlijk van het een niet over. En ik heb op een gegeven moment een geval, dat had ik mooi maken in mijn jeugd, heb ik 16, van een broer en een zus die het verdronken ben. En dat had me altijd bezig gehouden omdat het beide zwemmers waren, echte zwemmers. Ze zitten op een zwemclub, ze zwom op een plak, daar kwamen bij Ekbol en dat wie eigenlijk net diep, dat wie gewoon sluis. Maar qua streming wie dat echt net zo mal. En toen werden ze daar verdronken. En wat mij altijd fascineerde, wie dat ze hun schoon keurig naast elkaar op een walsteen liggen. Weet je wel? Ja. En en daar ben ik toen eens een keer mee begonnen te schrijven. Dat zou dan een kwart verhaal worden. Ja, en dan dus gebaseerd op waar ja, wie gebeurde. Van Ja. wat is daar, wat is daar gebeurd, wat gaat daar spelen. Dat waren uiteindelijk meer. Maar ik vernam wel van oké, maar dit raad ik net in zeg maar 5000 woorden kwijt of zo. Wat trouwens het al heel lang is van een kwart verhaal, maar doen we net. Dus, klaar. Dus toen was het eigenlijk automatisch een roman. Ja, dat wie die eerste roman. Ja, dat was Zwart Engels. Ja, Zwart Engels. Ja. En, en die kregen dan de Verder Skeurenprijs. Ja, nou ja, dat wil ik die inderdaad eigenlijk ook al naar vreegje. Dus zij krijgt dat in het begin van die gedichten dus ook al bekroning kregen hier. Ja. Toen zeiden ze van, toen je dat al een stimulans, maar dat had dan vervolgens van die eerste roman hetzelfde effect, gewoon kan ik me voorstellen. Wat doet het mij die? Want ik bedoel, ben net samen. Nee. Het jouwt die denk ik zekere mate van vertrouwen. Ja. Wat ik hier echt eerst leesde, toen mijn eerste zus kwam, die denk je dat ik daarin wat frutselen haal, weet je wel? Ja. Dat denk ik prima. Maar ja, het jouwt dus het vertrouwen en dan, dat ik automatisch meer dingen lezen en dan begint het echt te verhouden, dat was doodoost en wat oren doggen en het is van, ik kan het al wel mooi komen ook wel. Wie is die zelf vanaf dat moment misschien echt een schroer te zien? Ja, dat komt, na de eerste paar boeken dan komt dat wel. Ja. Zo, dat ik van oké. Dus dan, het is altijd dan wel wat een soort van denkje of zo. Maar het is wel zo. Soort van, maar ik kan me voorstellen, was het in het begin verteld, van, daar had er een fulltime baan naast. Ja. Ja, dat, dus ze is dus net van jaar op die nieuwsletter. Nee. En zo in het begin weet ik nog zelf van, toen in de band al iets, waar draai ben. Ja. Dus ja, die skeuren dan tot de kamer en dan zit ik gewoon aan de keukentafel te beleksem en dus ja. Maar op stil. Stil nog niet eens, want dat kan ik nog wel afsluiten, behalve wat er echt, als het nou te gewoon wordt of, weet je wel. Hasseskrabien. Maar dat is nog door het sa, zie je echt nog letterlijk te schreeuwen dat en ook wel, dus het, dat is het wel echt met de pen schreeuwen. Ja. Dus ik ga een heel intensief proces, maar ik doe alles met de hoorn. En dan, tenminste een romans, en alles met de hoorn. En dan doe ik het in een kladblok. En na dit kladblok doe ik pas, ga ik achter de computer of achter de laptop zitten. Maar dat eerste met de hoorn, dat is net op een kladblok? Nee, dat heb ik gewoon in litere boekjes. Oh, zo. Ja. Dus het gaat eigenlijk 2 keer... Ja. Maar in dat proces dan, dus die eigen redactiewerk eigenlijk ben je een soort 7. Dat wat minder is, dat dondert eraan al uit, zeg maar. Dus als de uitjouwer krijgt, en dat blijkt eigenlijk ook wel, dan is er 4 hennen eigenlijk, dat hoeft eigenlijk net vol te gebeuren. Dat kan heel dus een denkje wijzen, maar geen grote ingreep in de constructie van het werk. Dus dan had er al een beetje een tipje van de sluier oplichten, dus hoe het proces gaat. Een van die bekendere, ik neem aan dat Redbad een van die bekendere romans is. Ja, maar Zwart Engels denk ik. Zwart Engels, ja. En
Dat is dan weer een beetje, maar het is een oor genre. Het is een historisch roman. Ja. Die naaste boek was Ujun haast ook in dat genre. Ik heb het aanstaan nog wel even nog. Dus er is een omslagpunt geweest. Dus dat is bewust gekozen haast om op een andere manier te schroeven. Of over genre. Ja. Nou, het is wel zo van, ik hou van een heleboel verschillende dingen. Ja. Weet je wel? Ik ga net in je ding. En de mensen die weet je wel, die haar in een bepaalde stijl van schreeuwen en een bepaalde ding van manier van dingen aanpakken. Dat is precies wat verwacht je kerst als hij een nieuw boek uitbrengt. Ja. Hij of zij. Ja, en dat vind ik eigenlijk ook weer net zo interessant. Ik wil eens graag op mijn voet zetten worden of verrast worden of zo, weet je wel. Dus, en dat zit misschien ook wat in mijn karakter, de bepaalde ongedurigens of dat gauw waar het iets nice gaan maakt of zo. Ja. En dat geldt eigenlijk ook voor het schreeuwen. Weet je wel, want ik bedoel, voor dit boek ga ik, Jacht op een Codex Frisicus kunnen, dat is een thriller. Ik kijk naar nooit. Ik ben benieuwd dat ik dat ken, weet je wel. Ja. Nou, dan kom ik gewoon proberen. Ja. Als ik ideeën had tenminste. Dus, en het cadeauboek, de Rasmus. Dat is eigenlijk een beetje wat dat zit wat in een soort van semi-detective-achtige sfeer. Maar wel op een hele andere wijze, denk ik. Maar dat is dan echt wat oors. En dus ik hou wel van verschillende dingen, laat ik het zo zeggen. Ik had die verhaal jet op boek Winterboek. Ja. Frenscher. Dat is weer heel actueel. Ja. Dat weer een heel actueel verhaal. Ja. En toen dacht ik van, nou, dan ben ik in bang voor de controverse en om dingen te zeggen. Dus ja, dat is dan dat verbaasde me dan wel weer heel erg. Omdat dat vond ik of verbazen, maar ja, ik hier meer in deze stijl een verhaal verwachtte. Ja. Dus dat is wel heel mooi. Dat mag je vaker jaren, want dit soort gelegenheden. Nou, als je de hast het al weer. Ja. Ik zie ook wel, zou dit soort doen, daar weet ik uit de ondervinding wel van, dan was het een beetje puntig, net te lang. Het leest toch wel iets wat actueel is, of wat humor in zit, weet je wel. Want vooral in dit soort locaties, cafés, kroegen, het is al wat roezig. Dus dan was het net te ingewikkeld. En dus maar wel even laken worden. Ja, maar wel even laken worden. Maar dat doen we maar zo al eerste min. En helemaal op dit soort jongens, dus daar ben ik dat maakt mij wel een beetje laken. Nou ja, het literaire wereld, ik kan me voorstellen dat het wel inderdaad wel serieuze bedoeling altijd is. Ja, ik ben wel een van de weinigen, denk ik, die het op die manier wel doet. Ah, leuk. Dat is wel zo, ja. Om even weer om te komen, du hast dus correct in naaste boek uitgebracht, Erfskip. Ja. Hoe ging het met de boekprestatie? Helaas net bieden. Ja, ik lees dat er iets van 130 mensen. Ja. Weer een enorme opkomst. Echt, jongen. We gingen echt iets van op een gegeven moment van aan zijn stoel te men. Nou, hoe doe je dat? Ja. Want ik ben de oranje jaren bij een aantal boekpresentaties geweest. Ja. En Nederlandse boeken, volle groter publiek uiteindelijk, dan Fries lezen. Ja. En net zo volle mensen. Nee. Hoe krijg je het van me van? Ja, uit soorten is dat al want het is eigenlijk begonnen met Redbad, want ik zit eerst bij een oren uitjouwer, Frieske Vrij. En die deed dat eigenlijk zelf. Die had dan een x-aantal uitgaven en die presenteerde hij dan op in je joen of op in je media. En dan was het onderdeel van een programma. Ja. En toen mij Redbad, toen zit ik bij een ooruitjouwer ondertussen. En toen gaan we dat eigenlijk zelf regelen. En dat we doen dan in Cero, in Dokkum. Nou, die sale wie toen echt al vol. En toen maak ik nog geen gebruik van sociale media en dat soort spul. Wie toen dus uiteindelijk ook al heel uniek. Dat we doen eigenlijk ook al dat we zien van Bleeksem. Ja. Zo. En en zo'n tijd is dat eigenlijk toch wel, ik kan wel stellen dat er altijd best wel een paar mensen komen. Ik heb mijn Pier, de boek op Pier. Het is wel zo, we beziek je wel altijd een soort presentatie in sfeer van het boek te doen. Ja, dat ging je hem nou ook lezen, ik. Maar hoe heet het drankje? Mee. Ja. Mee. Ja, lekker. En Nelke Eisenager?
Ja, van de Friese Academie. Ja, van de Friese Academie. Hij is het eerste exemplaar aan Utrecht. Wat is die connectie met is het ook, want dat is eigenlijk een van mijn vragen. Van, ik kan me voorstellen dat er een heel prettig onderzoek ten grondslag leidt om het schrijven van zo'n boek, want toen was het ook graag historisch mooi en correct vertellen. Zit er een connectie met die Friese Academie? Ik ken daar wel, ik had daar wel kunde, zeg maar. Dus ik ken daar wel te plakken, echt wel. Het is wel zo dat ik er eigenlijk weinig gebruik van maken ga. Oké. In beide gevallen. Hoe doet het dan? Want... Ja, nou ja, ik lees zelf een proten natuurlijk. En dat kennen Engels en Duits werden vooral. Maar daar ben ik... Geschiedenis? Ja, daar vind ik een heel paar orenbron, zeg maar zeggen. Een buitenlandse bron, nog wel. Dus, maar het is wel zo, ik ben al, ik denk, oorlijke dwaande, maar een non-fictie project. Oké. En dat wordt, tenminste, dat is de insteek meertalig. Ja. Omdat het echt wel ordinair is voor echt een heel breed publiek, toeristen ook. Dus het moet ik Engels worden eigenlijk. En daarvan had ik dus ook contact met Nelke de Roer en het Fries Museum. En beide partijen ben best wel geïnteresseerd in van, maar die wil ik wel helpen van de academie. Nelke had zo'n dan krijg je gewoon een bureau en een stoel. En dan gewoon, ja, maar ik zei dan, het is wel mijn ding, het moet een publieksboek worden, want dat moet het worden. En nee, maar daar krijg ik dan de vrijheid in, weer puur voor de expertise die daar zit, dat ik daar gebruik van maatje kom. Maar het is gewoon zuiver, het is om, misschien wel, dat zij heel erg voldoen die hadden, dus het onderzoek bestuurst. Ik denk vooral nou maar dit naaien, dat best wel zou wijzen kan, ja. Want ik ben al denk voorbij kwam, daarom heb ik al een stukje wat keer in contact gehad van die van, misschien in waarde net van belang ben, maar cultuurhistorisch wel heel erg belangrijk ben. En die bewaren blijven maar. Dus, en daar kan de academie dus echt een rol in vervullen, want die hebben hun contacten. Die kunnen heel makkelijk instanties zo van jongens, denk hierom, denk daarom, want daar zit dat en daar is dat. Dus, ja. Nou. Dus daar zal op dat moment wel iets gebeuren. Maar dat is dan dus een naaiproject. Ja. Nou, ik zou er straks nog wel even wat toe vragen willen dan. Maar dus dat onderzoek van die historische romans, dat doet eigenlijk zelf. Dus helemaal zelf. Ja. Dat klinkt op zich ook wel logisch, maar dan broek je dus verschillende bronnen. Ja. Doe was graag dat het historisch correct is. Ja. En daar maken ze dan die geromantiseerde verhaal omheen. Maak het zo zeggen, ik weet niet hoe is het... Nou ja, zoals in het geval van... dan was het mooi opschreeuwen. Tenminste, dus schreeuwt het heel mooi op. Ja. Zoals in het geval van Redbert, dat is dan haast het over, zeg maar, om zo'n 100 heen. Ja, dat is heel iets beetje idee van oerleveren. Ja. En dan heb ik nog van eeuwen later, en meestal in kleesters of zo, dat dan dat ding genoteerd worden ben. Dus ja, daar mag dan zelf wel een hele protte, om dat verhaal te maken, mag dan een hele protte zelf bijhalen, zelf bedenken. Ja. Dus... Alleen ja, ik ben wel aardig in het soortgebied dat het door geschiedenis gaat. Dus ik kan echt comparatief wijzen in de zin van dat ik het vergelijkje met, als er door de Friesen net zo vol is kreun is, dan is er misschien wel een Oer-Germaanse stam uit een bepaald tijd, waar het wel meer denk van oerleveren ben. Ja, en dan broek je dat? Dan broek ik dat, of uit Anglo-Saxisch Engeland. Nou, dan broek ik dat. Om toch een redelijk betrouwbaar beeld te creëren, zeg maar. En dat had ik nog maar dit naaien, dan had ik dat echt, dwaan maten eigenlijk. Want ja. Dat weer helemaal, dat ben maar een paar centjes op een gegeven moment die dan voorbij komen. Dus daar moest ik helemaal een begin en nou, het eindelijk dan vast, want dat stiet dan beschreven, om het zo maar te zeggen. Maar daartussenin moest ik het dan zelf doen. Maar dat ging dan wel doen, omdat ik weet van hoe die wereld innoceert en waarom het ze dingen dienen, of juist net dienen. Ja. Dus dan kan ik toch een betrouwbaar beeld van omkrijgen hier bijvoorbeeld. Ja. En die nieuwe project, dat wordt dus ook een boek. Ja. Kist er al wat meer over vertellen? Want dan zei ze van, nou, dat had wel echt te maken met die geschiedenis. Ik met vers lezen, was het krijgt al een beetje een... Ja, nou... Zei dus van, er is net zo volle, nou, wat bewaren blijven. Ja, klopt. Maar dan gaat het echt over concrete dingen. Bijvoorbeeld, er is bijvoorbeeld een kerk hier in Friesland. Er zijn meerdere, maar vooral één. Er zitten boven de boogfriezen zitten al je kapjes, stenen kapjes. En er zijn mensen kapjes, maar al een hele strakke uitdrukking. En er zitten ook tekentjes boven die holtjes, zeg maar. En er zitten ook beestenkappen tussen, zo
honden, wolven. En dat bleek naar een noordelijke... sommige dingen die kan ik wel vertellen, sommige ik net, maar dit bleek een noordelijke... Binnenletten. Ja, precies. Van, daar ben ik bij. Echt. Het werd fantastisch. Ja, echt. Ik heb volle meer voelen dan ik ooit dacht hier. Hoe lang... Ja, maar wanneer... Wij praten van hoe, wanneer is het project klaar? Wanneer komt het boek uit? Wat heeft hij in de Holle ongeveer? Dan weten we wat we u op verheugen. Misschien tak hem hier. Oké, ja. Alleen het maakt wel, want ik maak wel dingen, ik maak er foto's van nemen. Ik maak het channel kennen. Ja. Dus dat is belangrijk. Context is belangrijk. Ik moet het verhaal eromheen Jan kennen, zeg maar. En Tjutte kennen. Misschien zo oor zo'n vast knopen, bijvoorbeeld. En, goed. Dus, maar ik onderbruts die we hier toe de... Hoe die kapjes. Ja, hoe die kapjes. Ja, nou, dat wie in het kerken, dat wie ik om orenreden heen gingen. Ik kan misschien een hut even vertellen. We hadden gewoon tijd. Ja, we hebben alle tijd. Ja, nou. Ik ben er eigenlijk om orenreden heen gegaan. Ik ben een krantenbericht voorbij kwam. Ik loop uit 1962, uit een archief. En er waren praten bij die en die kerken, hier in Friesland, daar waren ze met restauratie bezig, het hof geeft het op een kap. En toen kwam er oude grote stenen naar boven. En daarvan waren onjaren ook in dat stuk van, die hebben waarschijnlijk een functie gewoon in de pre-christelijke tijd. Dus wat doen we daarmee? En toen eindigen dat van dat de vraag onder de kerken die gesteld worden, zo kunnen ze een plakje krijgen op het hof. Ik denk, dat is best wel interessant, want eigenlijk staat het nou liggen, ben toch wel degelijk nieuwe van het zien kerken. En eigenlijk misschien wel haast elk jaar, die vooral als je ouder bent, bouwt op plakken die destijds bijvoorbeeld tankplak winnen. En daar heb ik voorbeelden nog van. Oké, ja. En dus tankplak, annex offerplak, ik had dus ook offerstien van, nog een peer. Echt al heel interessant. Napkestien, ook een fenomeen. Ik kan een functie gewoon in de rites, in de pre-christelijke rieten dan. Ja. Maar goed, je waren dus daarover praten, wie ik urnen vond, maar resten van popjes op de grens van wijd en net wijd. En daarvan wie ik werd fascinerend dat er waren delen van oerbleun van die popjes die het eigenlijk vergingen matten heen en die delen die het oerbleun matten heen, die waren voort. Dus dat werd al heel eigenaardig. Maar daar hingen ze dan niet een doe destijds van het Fries Museum bij hellen en die urnen bij verdoen op een of andere manier. Ik ben net met ze traceren. Nee. Maar goed, ik denk, oké, dus die steen, ik pak de auto, ik wil erheen, ja. Ik zei het al van doe ik er honger in kwam. Ik denk, god, ze lezen dan al. Dus dat wie lines bij de opgang van het paard en een daarvan wie een napkestien. Ik dacht, die ha inderdaad, die ha een functie gewoon in de heidense rieten, zeg maar, in de pre-christelijke rieten. Oké, en bij de vaderlijnen in, maar dat wie een offersteen, daar zit een bloedgeleuf. Nemen ze dat. Ziet daar denk oké, dus ik een offersteen. En dan was het net altijd dramatische dingen bij denken, maar misschien bokjes, of als ze een letterbroek worden ben, als straf het afhakken van een vinger of het fikje van een eer, ken ik nog. Maar als offerding, dan mag je om dat soort dingen denken. Ja. Dus net om mensen op dat soort. Dus dat wie al echt nog zo'n stien, zo'n gootje, en die leiden er en daar rent iedereen waarschijnlijk een heel de meesten dagelijks of wekelijks voorbij en net die in de gaten had. Nee. Wat voor mooi geheim wat er leidt. Ja, klopt. En de ontdekking, dus de context bij jou. Ja. En dat is heel belangrijk. En ik ken wat channelen, ik neem foto's. Ja. Dus, dat wie al tof. Ja. Dat is mooi. Dus ik zus zo heet, ik ben het eigenlijk van, het linkje wel kapjes om dit te zetten. En ik zie, zelfs om hen rond, het zit een roen om. Ik denk, apart iets, joh. In het cirkel? Nee, aan de boetenkant. Aan de boetenkant. Ja. Zeg maar, eigenlijk boven de ruiten om het samen te zetten. Ja. Roenam, dus ik ga alle foto's vandaan, een beetje inzoomen en tussen eens even beschijnen. En inderdaad, dus er zit ik tekentjes, symbooltjes boven. En ik kon het totaal net plaatsen eigenlijk. Maar ik hier was iets, want bij die tijd, want ik heb al meer kennis op, ik denk, dit zal wel apotropea wezen. En dat ben dingen om het kweren te weten. Aha. Die vind je dus ook vooral bij iepening in gebouwen. Dus inderdaad bij dwaren, bij ruiten, bij squastien, dat er om hoezen gaat, want bij hoezen vind je ook nog wel best wel protten. Maar in dit geval dus bij zo'n religieuze gebouw, boven de ruiten dus. En toen ben ik erachter kwam dat er nog een x-aantal kerken ben die dat ook, ha of hoorn ha, want maar deze worden dan ook al minder, had ik bezongen. Dat is dus een van de noeren die ik dan ha.
Maar dit is puur, je is juist een soort syncretisme. Dus een soort mix van christendom en toch nog steeds het bijgeloof. Ja, want dat is het eerste wat in me opkomt op het moment dat ze dit vertelt. Als we een beetje kerken, boven de Ruiten en het Waren, een kopjes om het de kweren voor te weren. Ja. Dat komt me heel tegenstrijdig inderdaad in de eren. Want dat is juist dat ik het vroeger leerd. Hij zat uit een boze in het christelijke geloof. Ja. En dan had ik geen oren. Nou ja, afgoden. Nee, klopt. Dus het is ook een heel interessant fenomeen. En natuurlijk is het zo, vooral bij de oudere kerk, dat wie al gereisd natuurlijk katholiek. Want ja, katholiek, dat wie de religie natuurlijk. Later met het protestantisme is wel, maar de reformatie is een hele pot vernield en voortrekken en heel sober worden. Ja. Maar er ben nog heel die dingen te vinden. En dus het is echt een soort speurtocht. Ja. En als dan weer dingen vindt, dan gaat het wel iets van, weet je wel? Dan is het wel een stukje uit die puzzel. Ja, jong. Ja. Want in je voorbeeld daarover, in het kerkje van Jannem, dat is eigenlijk een dependance van het Fries Museum. Daar had dus ze zeggen een wijwatervet. Maar volgens mij is dat geen wijwatervet, dat is een doopvond. En dat weet ik gewoon, er zit kappen aan de boetenkant van dat doopvond. En dat ben grotesken. Fratse kappen, neem het echt wel eens een beetje gramietige gezichten van. Gramietige gewoon. Ja? Om aan te schrikken. Er ben gewoon die hike, het lijkt soms wel een beetje op de Green Man, die fenomeen van die kappen, maar die zit er wel wat bladjeboel bij. En er zit een peer bij die had al een duidelijke vrouwelijke uitstraling, zeg maar. En die eerkens ben duidelijk vagina, zeg. Ik nog zoiets. Ja. Bijzonder. Ja, echt. Maar en dan op een doopvond. En ik weet dat het echt op het apotropea ben. Alleen in dit geval had het een dubbele functie. Het is bedoeld voor het kerkenvolk om te laten jongens. Bleef op het rug te paard, want er zijn onzichtbare krachten, zoals soks. Die kan je van het rug te paard al leren. Dus blauwe rug in een leer. Ja. Denk erom. Dus die functie hien ze. Maar ze hien ook, kijk ze maar die orenkapjes, een afschrikfunctie voor de kweergeesten. Ja. Want op het moment dat een popke, zeg maar, doopt worden zo, ja, dan zit hij nog in een liminale fase. Die zit nog tussen alles in. Ja. Dus die moet beschermen worden. Dus kweer bestrijden, dus de gramietige kappen op, om dat soort dingen op een afstand te houden. Boven dat is die pop die is zelf nog, zeg maar, onrein. Dus die had ik nog, zeg maar. Mag nog doopt worden. Mag nog doopt worden, dus die had zelf ook nog kweerspul in. Dus dan zetten ze in die snoren altijd de noord door in het kerken hier. Zodat op het moment dat de popke dopen, dat die geesten voortkomen kunnen. Ja. Dus dat had een heel lange periode geweest. Dan zit er altijd bij de doperij die een door hier. Om die reden. En daarom ben die kappen, die had die functie op dat doopvond. Ja. Maar daarvan had eigenlijk dus tocht worden dat het wat oorswier. Ja. Welke periode hier nou schrijft toe? Waar komt het? Welke periode komen die? Dit ik weet net, voor mij dat vet uit de 13e eeuw of zo. 14e, weet ik het. En die kapjes, dat is nog volle letter. Ja. Dus dat had sowieso die interesse. Ja. En dan is het een beetje zo, kwam van die historische romans is cruised. En dan vervolgens komt al dit soort dingen zien in die onderzoek. En daar is dat naar je project dan nu geboren. Ik ben begonnen met het idee van, ik denk hoe het mooi zou zijn als het gewoon eens een keer. Want we hebben een mooie ding als Friesland. Ja. Weet je wel? En iedereen die had het, dan hadden we maar net door die oude steden en de dumpjes en dat soort shit. En ik net hoe de fibula van Wina, maar we hadden hele mooie vingsten. Weet je wel? Ster van walvisbonken, maar hun, die het waarschijnlijk dus van wetsprekken naar Sega West had, een Osge. Ja. Dat is een prachtig, maar net in je wit ervan. Nee, het lijkt wel in het Fries Museum, maar ja, dat is zo. Als er net extra een keer aandacht aan besteed wordt en de juiste de context bij. Dus met dat idee ben ik uit de eind zetten. Ik denk van mooie vingsten, een skerige vingsten, die net zo bekend zijn, maar die best wel eens even uit voortlicht maaien. Weet je? Maar is het net sowieso zo dat
de meesten, heel veel mensen weten gewoon weinig over die Friese geschiedenis. Had ik naar mezelf zocht van, ja, dan ben ik eigenlijk pas al een hier een beetje bewust hoe het lezen of hoe het verdiepen. Ja, dat zo'n hele oren en rijke geschiedenis is, als dat we denken. Ja. Dus wat dat betreft, denk ik dat het een hele de meesten nog hele prettig valt te ontdekken. Echt. En dus ja, nou, ik ben heel benieuwd. Ja, ik kijk. Nee, dat, want het is echt, ik kan echt wel zeggen dat, nou ja, dat weer dus het oorspronkelijke idee. En toen ben ik, door een bepaald boek ben ik op een bepaald spoor zet, werd ik dit soort dingen dus opeens voorbij komen. En ja, dat is natuurlijk, dat is echt wel, ja, dat is fascinerende materie. Dus ja, dat wordt wel wat. En waar komt die fascinatie van die wij voor deze, eigenlijk voor deze tijd? Wat had ze toen een bepaalde periode in de geschiedenis, met bepaalde beelden en mythologie en die oude tijd. Waar komt die fascinatie bij? Hast dat ook altijd al gehoord? Ja, van mijn gevoel wel. Het zou best wijzen kennen, maar ja, dat had ik letterlijk maar eens bedacht. Dat ik, zoals jonkje mocht ik wel graag lezen en zo. En ik ben dan, dat weer bij mijn oudste zus, ja, zo weer het. Daar heb ik dan wel uit van huis, als jonkje. En op een gegeven moment, toen ben ik alle stripboekjes en zo heen. En toen ben ik gewoon bij de kastdeel rond en er stier een pakket van over de Griekse mythologie. Dus de goede verhalen over Zeus en neem maar op. En eigenlijk aan de ene kant, ik ben nog maar jong, dus daar begreep ik niks van. Maar het fascineerde me wel. Het is altijd een verbeelding. Ja. Er gebeurde van alles. En dus de taal had dat is net een bannentaal geweest. Maar het pakte me wel op een manier. Dus ik denk, misschien had dat wel een soort eerste prikkel geweest van, god, er is echt meer dan alleen maar, nou ja, de gewone reguliere mooie verhalen en spannend en dit en dat. Dat is er echt nog, weet je wel? En dat had te krijgen met, uiteindelijk ook met menswezen en weet je wel? Dus dat zei wat ik over de mens hiet. Dus het zou best wel kunnen dat de eerste historische prikkel was had. Maar ja, misschien ben ik wel serieus zo Robin Hood West of zo, dat zou ik kennen. Jawel, maar als ik dan een beetje sjoch en lees hoe die verhalen en bijvoorbeeld die zoon die is ook betrokken bij Baldus Drauma, die is daar bassist en multi-instrumentalist. Dat is een folklore-band, uiteindelijk. Hoe de Frieske... Folkband, sorry. Hoe de Frieske... Ik heb een prutte hoe de Frieske historie, geschiedenis. Die dochter, dan hebben we het al eens een keer gehoord, die had zich daar ook heel erg in verdiepen, in die Frieske historie. En die doet op het gebied van tatoeages, doet hij daar wat mee. Ja. Dus het is... Het komt wel in een hele, in een gezin, in een leven, in een vakanties vertelde ze altijd in het noorden. En het is wel echt een thema. Ja, had die band dat van die mij kregen dan, die interesse. Ja, klopt. Nee, dat is natuurlijk wel, maar wel volgens mij net op een, we hadden op een hele, eigenlijk soort natuurlijke manier, denk ik. Want uzelf had wel zo van, iedereen die gaat naar een pretpark en wij nooit. Oh, zei ja. Dat is al iets wie. En dat ben ik zo. Wij gaan niet binnen. Wij gaan dan, vooral door de helft nog vol iets, reden bijvoorbeeld naar Luxemburg of de Belgische Ardennen. Ja. Campings in de bos en bij de stream en naar ruïnes, weet je wel. Ja. En naar de mooie uitzichtspunten en naar kasteel met ridders en harnassen en martelkamers en weet ik veel wat. Ja. Later doet ze dus ouder weer, en ik volgens mij al uit de hoes, dan had ze zo van, ik doe wel eens iets van, weet je wel, en zal ik dan alle keer naar Walibi, maar ik ben er ook toch wel blij om, zei ze, want het is achteraf, vind ik het toch wel mooi dat zo wie, weet je wel, maar maar als je in Walibi krijgt... Het is wel betekenisvoller, denk ik. Nou ja, daar krijg je kant-en-klaar van maken, en dat is een soort snack of zo. Ja. En dit is meer, je mag zelf meer, als band, dat doet een beroep op die vaststellingsvermogen, op die fantasie, op die inbeelding. En ik denk toch uiteindelijk dat wel impact gewoon had. Ja. En ik bedoel, zelf denk je bouwen, maar stien in streamke en zo weer zo, en klimmen en hutten bouwen. Ja, en dat, van mijn gevoel is dat voor band toch wel een belangrijk iets. Ja.
Ja, nou ja, als dat even vertaald naar wat een prutte ouders zit je terug mee zitten van, nou ja, dat game en ik kan leren dat ze moeten bieden. Nou, dan zei dat al. Dan kan ik me dat heel goed voorstellen. Zei ze van, nou, ik vind het wel heel belangrijk dat vond voor mijn band. Ja. En dan had dat eigenlijk, dan kom ik een beetje op het volgende punt waar ik nog wel in met die houden. Dus, nou ja, je bent heel erg thuis in die Friese geschiedenis, Friese historie. Du hast als ik me net vergis, dat 2012 hast du afstand die de verklaring van afstand, als maar even zeggen dat het goed is, van die Nederlandse identiteit. Ja. Dus hij is van, ik ben Fries, ik voel me Fries, dus blijkbaar viel de geen Nederlander. Ja. Wat is het verband tussen kies het uitlezen waarom als er dien hast en ja, dat is toch iets. Blijkbaar, du wist een heel prutte, du hast die heel erg verdiepen in die Friese roots, in die Friese historie. Ja. Wie dit het gevolg daarvan? Dan zei ze van, nou, maar ik viel me Fries en net Nederlander. Of wat ben er verband tussen? Nou, waarom hast die? Dat zal zeker een rol spelen. Want als dat nageeft en inderdaad in de skiën, dan had je een soort First Nation en dat ben aan de Friesen. Ja. En ik bedoel, Nederland is maar een hele jonge steed. Ja, want ik denk dat de heel prutte Friesen daar zich net iets van bewust zijn. Nee. Hè? Dat Friesland vroeger, nou ja, dat het ouder is en dat het grutter wie. Ja. Nou ja, en dat had bij mij alle keer dingen te krijgen. Ja. Dat had mijn thuissituatie, dat had mijn onderwijs. Wat er vanuit de meerderheid, de minderheid opleiding wordt. Ja. Dus daar zijn alle factoren die spelen daar een rol in. En toen Sjoerd op een gegeven moment, want daar doe ik wel best wel contact mee. Sjoerd Groenhoff. Ja, zit ik nu in het bestuur van de Jong Friese Gemeenschap. Dus die hield het toen dien, ik als een dieet om zien te laten van. Ik zei, nou, dat vind ik een goed ding. Gewoon een soort van statement maatje. Ja. Rationeel jongen, weten wij wel van, ja, er moet een heel veel ding gebeuren voordat het Safir is om te zeggen van. Ik vind trouwens, uiteindelijk moet er een wetswijziging komen. Nou ja, dat is wel eigenlijk. Dat is dus de Friese nationaliteit krijgt. Nou, die hebben we al, maar dat is dat ik opstrook is. Maar dat het gewoon in die identiteit is Fries. Dat is in Griekenland dat zei op een vreugde, kijk. Maar dat best dan wel Nederlanders, zeg maar. Ja. Maar die identiteit kan in het paspoort komen. Nou, dat vind ik maar eigenlijk een liefst ding. En dat is zo matten. Ja. Want wij zijn erkend als minderheid hier. Ja. Dus, maar wij blikt dat uit? Nou, nergens uit. Ja, du kist dat net ontonen op die paspoort. Nee, het net ontonen. Het blikt net uit de stiepen vanuit de oerhiedwaai. Nee. Nee, we worden gewoon leeglijn, nog altijd. Dus, hoe het was is, want dat maakt eigenlijk wel Brak, die had dan ook zijn dingen al in het Fries. En zij, vanuit de regering, had dat ook in het Fries, die fonetisch. Maar prima. Ja. Oké. Dus dat is het dan. Vooruitgang. Maar goed, er zijn inhoudelijke dingen nodig om er dan nog een pijl op te krijgen. Dus dan zijn dit soort acties, zoals Sjoerd toen dien had en ik dan laat trekken en Bert is Jans Pas, maar ik nog. Ja. Die ben eigenlijk bedoeld een soort, in het Engels dan een wake-up call van, bliksem. Symbolisch. Al niet wat wol Friesen. Ik bedoel, die halve sterren is prima. En uw duimpjes en uw, weet ik veel wat al keer. Uw keertserij. Maar Zal je nog iets van identiteit oorblijven en een taal en cultuur? Ja, dan maken we eens best doen, maar dan maken we eens ook op een. Ja. Dus, en wat in mijn vermogen laat is, nou ja, ik ken dit doen als een statement en ik weet nog wel dat gemeentehuis ziet toen ramvol. Ja, want de zei nou het is symbolisch eigenlijk, want ook is dus officieel verhoort er niks. Nee. Maar dat wie inderdaad, als die foto's ervan shows van die happening, dat wie enorm gebeuren. Ja. Dus wat gebeurde er? Doe 16 bij de gemeente of wat mag je me voorstellen? Nou, dan komt de burgemeester met een afvaardiging die komt en dan mag je waarom als het worst. En dan moet zij dat formeel in behandeling nemen. Dus er is een verzoek om, ik is geen verzoek waar, want ik wil de Friese nationaliteit hebben, maar dus een verzoek van, ik wil de Nederlandse nationaliteit nemen. Ja, en dus verklaring van afstand. Ja, verklaring van afstand. Met redenen omkleed. Nou, dus ik hier een hele epistel schreeuwen van waarom. Ja. En natuurlijk, je wist van tevoren, want ik weet nog wel dat wie Marga waan, dus die vond helemaal maar niks, joh. En die baalde al van tevoren, die heeft een soort bekje van jezus, en het kost tijd en het kost geld. Is wel dat. Maar ik dacht, fuck jou. Dit ben voor u een belangrijke ding. Yeah. En door mag dat maar dealen. Zo.
En het mooie wie inderdaad, er waren een hele potte meer, maar er waren ook een hele potte jongeren. Twintigers, eigenlijk nog wel tieners, 18 jongeren waren erbij. En ik denk toch dat soort dingen, die doen wel iets echt maar dat soort, dat ze daar alert op binnen dan. Het is een bewustwording. Ja, het is bewustwording. Ja. En dit soort prikkels, dit soort dingen, haast dan nodig om dat op te wekken, zeg maar. Ja. Dus dat had toch wel belangrijk geweest op een gegeven moment. Ja, dat denk ik wel, ja. Dus, en heel veel van die jongen die nou dan op een gegeven moment weer opduiken, op plakken, weet je wel? Ja. En ik denk van, nou, bij genoeg. Het had wel iets in werking zijn, ja. En hoe is het Aron? Want dan werd dat formeel, maar ze dat... Nou ja, dan wist al van, dan krijg je een formele brief van, het is net mogelijk. Nee. Dus toen hebben we nog contact gehad met verschillende advocatenbureaus, onder andere Anker en Anker. Hartstikke, die gaan fantastisch mooi werken. En nog een bureau uit Ljouwert. Daar ben ik een naam even verkwijt, maar wie exceeds, die communicatie gaat dus keurig in het Fries. Hè? Oh ja. Ja, dat is ook iets... Die werk ik heel veel in het Westen, maar wat wij, dat die keurig in het Fries, die alles uitzag en die kwam dus inderdaad op, dan moet er een wetswijziging komen. Dan kan dus het is de politiek die dan eigenlijk zwaar gemaakt van, jongens, dit maar we aanpassen, want dat de Friesen in hun paspoort zetten kunnen van identiteit Fries. Ja. Dus het is eigenlijk een politiek verhaal. Ja. Maar wie binnen nou zie je niet verder denk? Ja. Wat is de huidige situatie? Want in principe, het is nog steeds net zoveel dat we Fries in paspoort hebben. Nee. Ik denk dat Jong Fries Gemeenschap die had bepaalde doelen van autonomie, meer autonomie, zelfbeschikking en meer zelfvoer hoe Friesland. En ook daarin binnen dus hele lietse stapjes uitzetten van... Oké, de Friese plaknamen, Friese taal, nou eerst in het paspoort, want er zit net eens Friese taal op die identiteitsbewijzen. Ja. En dan inderdaad, op een gegeven moment zullen er toch ergens zelf uw hutmaatje matten van die... Dat is precies wat er onjuist nog van. Dit, want wij, kijk, ik wil laatst in een hele grote stapmaatje, vat naar daar, weet je wel? Ja. Maar zo werkt dat net. Nee. Het is altijd door plans een shitje. Ja. En dat maakt tijd, dat maakt groeien. En kijk, wat nou zo, dit nou haast, slaag het. En dan gaan we vanuit, dan kan de volgende stap misschien dit worden. Ja. En dan moet dan echt wel prikken van. Dus ik verwacht je dat het uiteindelijk wel goed komt, maar het zal mensen zeggen, Jim en oren als een verre om dat proces aan te houden en voor te zetten en het lastig uit te breiden, dat dit soort dingen wel degelijk slag in gaan. En daar ga ik wel trouwens echt nog wel goede hoop op. Dat dus echt die liedse stapjes ik meestal soms zo als van, we maatje hem niet druk, omdat het wel degelijk belangrijk is. Zeker. Dus dat proces ga ik net zo heel lang mij maken van mezelf, dat ik hier direct wel eens iets van. Dat helemaal over gay Fries en over Frieske plaknamen. Ik dacht voor hen echt wel van, wat had het, waarom is dat zo belangrijk? Waarom? En ik denk wel dat wel belangrijk is dat mensen zich daar bewuster van worden van waarom dat die lietse stapjes dan juist zo belangrijk binnen. En dat er wel degelijk, inderdaad, ik kreeg wel steeds van de kistensamarini van die ene door moment. Nee. Dit soort dingen is heel belangrijk in zo'n proces. Ja. En uiteindelijk, want, en kijk, dat was het ook dan hier van, maar als je hun droger, uiteindelijk gaat het over die eigen wijzen. Ja. Weet je wel? Daar gaat het over. Want dat juist ik altijd op die hele grote momenten in een zien of haar leven, maar het leven met die bed, stress, dat is juist vaak waar dat vat nou in kern gaat. Ja. Weet je? Dan wordt het Fries, want dat is die memetaal die zit in het opsluiten, zeg maar. En dat begint dan op te spelen. En dan, het is altijd samen studenten, als ze voortgaan te studeren, dan pas worden ze hun bewust, gewoon zonder uitzondering. Ik krijg heel vaak studenten door de vlier, waarin door afstudeerding, of die hadden het alle jaar. Die hadden het alle jaar van, doet je weer, wat zeg wel, whatever. En zodra ze in Amsterdam of in het buitenland zitten, verrek. Dat ze hun daar bewust van worden. En dat het weerde had. Die identiteit, of nou in uw geval gaat het dan om die Friese identiteit. Ja. En toch is het lastig om te omschrijven. Het is een hartstikke gevoel. Want wat ze zei is van zoekerballen of wat zei ze. En
vierliepen, keertsen. Het is een gevoel. Ja. Is het echt net zo dat en dan echt specifiek die historische romans die ze schroest, dat wel echt van de meesten dan iets... Ja, dan maakt het wel tastbaarder, misschien, dat gevoel. Ja. Het is een beetje dat viking gevoel, een beetje dat vrije gevoel. Ik weet niet hoe ik het omschroeven mag. Maar... Het is meer... ik denk die boek niet meer bedoeld... ik ga nou nooit op vikings krijgen. Maar die ben bedoeld om hun zien te laten van hoe een rijke skiernis. Ja. Weet je wel? En verhalen die jouw weer om het leven. Ja. Nou? En ik bedoel, het zorgt ook voor identiteitsvorming. Het jouwt je een achtergrond, het jouwt je een skiernis. Daar word je bewust van vrek. Als dat net hast, dan best, dat heb ik al eens aan, dan best een blad aan een BM, waarvan net weet dat hij een stamvest is, dat hij bij die BM jet. Dus, en dat is het. En daar speel je verhalen een rol in, dat je daar bewust van wordt. Wacht eens even, joh. Maar wat is dan die achtergrond? Ja, wat is dan die... hoe kan het eigenlijk dat wij nog, dat wij hier over praten dan in de rest van Nederland, bij wijze van spreken? Ja. Hoe je dat zo kan, wat is dat dan precies? Nou, en dan komt het op het Oud-Fries, en dan wordt die wereld opeens echt nog volle grutter. Weet je wel, want dan had die provincie, maar ja, dan komt het erachter van, oh ja, maar dat oudere Friesland weer volle grutter. Ja, de interfrieske... Ja, precies. Maar ook de connectie met Engeland en met de Scandinavische landen in zijn algemeenheid. En dan, dus die vrouw, die wordt dan ook wel letterlijk grutter op eens. Ja. Dus dan krijg je volle meer een besef van die historie, zeg maar, en die pad erin. En dat had ik, dus had dat ook weer invloed op die wijzen. Volgens mij is dan ook ooit in de wereld staan, uiteindelijk. Als wist waar het uitkomt. Ja, dat omschroest heel mooi. En ik denk inderdaad dat dat zo is. En was het correct zei, dus van grote gebeurtenissen. Of de studenten die dan vertrekken ergens oorsheen. Of grote levensgebeurtenissen. Ja. Ik denk... Wat we wel zien hebben, bijvoorbeeld coronatijd, dat er dan ineens een hele rare tijd voor de meesten isoleert. Dan just in mijn beleving, ik wil wel zo'n opleving van dat meesten toch wel ziek in je en van oké, maar inderdaad, waar komen wij en dan had je het fenomeen van de wereld is grut, zeg maar, en er krijgt een soort massastempel op, om het zo maar te zeggen. Ja. Maar de rijkdom zit in het verskaat. Als ik in Boedeland ben, dan mag ik graag de culturen van andere volken of streken. Dus daar maak ik me graag in onderdompelen. Dat vind ik nieuwsgierig, want dat is juist mooi. Zo volle verschillende mensen, zo volle verschillende gebruiken en talen nog steeds. Hoewel dat schrikbarend minder wordt. Maar dus er is een soort vermassing en uniciteit is gewoon, dat is zo belangrijk. Voor de rijkdom van uw besteden. Nou ja, terwijl de norms, dat krijgt al een beetje van de wereldwijde trend is dat globalisme natuurlijk wel. Toch wel een heel groot part van uw leven begint te beïnvloeden. Ja, Engels, McDonald's. Ja, en dus, maar ja, dat had dan dus misschien ook wel tot gevolg dat mensen zich dan bewust worden van dat ze dat eigenlijk net willen. Dat ze toch eigenlijk wel wat... Dat juist die diversiteit koesteren willen. Ja, en single van, oké, maar waar kom ik dan bij? Dus dat. Nou ja, en daar ben wij dan weer voor. Ja, wij komen wij hebben het inderdaad gewoon. En wij maar beginnen. Daar heb ik al een beetje preur van die. Dus toch dat ik wel een deel van die visie is. Van wie moet er toch heen dat we us wat duidelijk uw stempel zetten maaien op. We moeten opiniëren. We moeten dus opiniëren. Ja. En goed, daar ben je dan echt mee bezig als club natuurlijk. Nou, de FVP die is ook, die doet echt zijn ding. Dat had toch echt wel een soort lichte koerswijziging plak van. Dus dat zijn toch belangrijke factoren in dat geheel. Taal en geschiedenis op school. Ja, absoluut. Ik denk, ik ben er dus net zo heel goed in thuis, maar van mijn eigen ervaringen en wat kom je in de show, is dat, dat dan wel eens wat te weinig in oer. Dat is wel mooi even, dat formuleer is mooi. Ik wil net een negatief uitje. Nee. Wat wie weten hoe is eigen geschiedenis. Ja, dus, Nee, klopt. Ja, daar valt natuurlijk een heel veel winst te halen. En dat is deels
nou, dat wie eigenlijk een beetje de prikkel voor dat naaien waar ik er nog mee bezig ben. Ja. Van gewoon, de mast het net over uw mem gaan, over die kool. Weet je wel? Want daarvan denk je jongeren echt van, weet je wel? Maar de mast gewoon... Dat die verbeeldingspraat. Ja, dat is interessant. De mast de krent nu de pap, die mast pakken en die mast biljartje en dan komt de rest die combo. Dat is maar taal extra. Dat op een gegeven moment, als ik wat ouder, ze moet het mooi krijgen en wil het eerst net, nou, geen druk op zetten. Nee. Als ze wat ouder worden, dan komt het wel. Ja. Echt. Dus, maar dan mag ze mooie dingen zien laten. Ja. En interessante dingen en coole dingen. En misschien ook wel vrede dingen soms, waar die jaren direct bij. Het is net al een yoga en tralala. Maar goed. Dat heb ik denken die commentaar op, er wie een serie op de NPO over het verhaal van Nederland. Ja. Dat wie net specifiek Friesland. Maar dat wie ik onderdeel gang daar over Friesland. Dat wie dan, ja, wie wel een beetje bedoeld om als informatief. Zo wie het wel bedoeld. En daar is er toch wel commentaar op. Van ja, maar ze zetten u zo'n Fries gewoon echt heel verkeerd deel. Ja, dat rooide nergens naar. Maar dat is natuurlijk wel iets, dat ben we zo langzamerhand wend. Dat er op verkeerde manier met omgang wordt en hoe is het wordt. Wat weer die kritiek daarop? Nou, we zijn het wend, maar we willen net zeggen dat je dat medaille aan maakt. Nou, inderdaad, ja. Dus ik bedoel, nou ja, dus daar heb ik toen nog in eerste instantie op Facebook dingen hoe zo. Ja, nou ja, als je het past in het patroon. Ja, maar doe wiest hoe die geschiedenis en als je zo'n programma en dan denk je van, nou, de klok ging in donder van. Wie worden del zetten als barbaren. Ja. En, die wil alweer juist. Maar dus van ja, dat is een patroon. Ja, dat is een patroon. Dat ken ik in tafel jitten. En wat bedoel je mij? Wat voor patroon? Nou, ik bedoel, dat had ik volgens mij van het zomer in C in de Ljouwte-routine gezet. Of dat zit bij Arcadia, want daar kwam de vraag bij. Maar ja, dus is maar die nationaliteitsvorming van Nederland. Nederland is jong. En alles wat daar zeg maar, wat het eventueel destabiliseren kan, ja, dat maar toch voort. En dat was in al dat soort dingen. Die verhalen van minderheden, die gaan eruit. Ja. Want dat past net in het nationale verhaal, want er moet een nationale identiteit, de Nederlandse in dit geval, die moet geconstrueerd worden. En daar past het Frieske helemaal net bij. En als het soms bewust gebeurt, en soms gebeurt het onbewust, maar dit soort dingen gebeuren volgens mij wel bewust, want je kiest het echte, reële beeld aan, want dat ieder, die informatie die ieder, dat door de stad een Frieske handelsstad wie, en dat het Friesland doel op zijn riekst wie, en dat het impact hier in de handelscontact met alle verschillende 4 landen, maar dat wordt net dienen. Nou, en dat ken ik net over zien als van, het is het verhaal van Nederland. Het verhaal van Nederland maar vertellen. En daar past het verhaal van Friesland net in. Het is, aan de andere kant is het wel tegenstrijdig als just dat het verhaal van Nederland, als het nou in de media, in de politiek, just, het gaat oors nergens meer over. Dus diversiteit en inclusiviteit. En dan denk ik, dat is hoe juist het verhaal van Friesland, net alleen nog Friesland, bijpassen. Want ik bedoel, die diversiteit moet je dan dus net in jaren zelfs. Daar maakt het zelfs in. Ja, ik had in de essay gepleit voor het onderwijs, het Nederlands onderwijs met Ekkelbeschap, in ieder geval wat de geschiedenis betreft. Want dat Frieske onpad, als je serieus met een nationale minderheid omgaan wordt, dan moet je het verhaal van die nationale minderheid in de geschiedenis onderwijs opnemen. Dat geldt de facto ook voor het verhaal van de Molukkers en waarschijnlijk ook voor de Turkse gastarbeiders uit de jaren 60, 50, 60. Ja. Dat mag ik meenemen. Maar zeker ook het verhaal van Friesland. Ja. Want dat leidt om, nou ja, dat is eigenlijk deze hoeken west. En Nederland is maar een jong bandje eigenlijk. Ja. Dus als de oerhiet zijn nationale minderheid serieus nemen wil, moet dat in het geschiedenisonderwijs opname worden. Dan moet het in Archeon, dan moet het hebben over de lage landen praat worden, als Dorestad, hoofdstad van de lage landen, maar als de Frieske handelsstad het enigste emporium van dan West-Europa. En dat wie Fries, ja, dat wie Fries. Ja. En dat moet dus net alleen in de Archeon, maar dat moet dan ook in het Rijksmuseum voor Oudheden. Ik vind dus ook, en dat heb ik al eens in Kalm bepleit, al die dingen, die Frieske dingen die tel lezen, dus de Goudskot van Wuwert en Dron Riep en neem het maar op, dat moet allemaal in het Fries Museum. Ja. Die beweging die just nou in Londen, hè, dat Londen al eens wat waarom begint te gaan. Ja. Dat geldt ook voor dit. Op een soort microniveau krijg je nou het Fries Museum, die gaat maar een bus, aasten de provincie in,
met Finsten en die brengen ze eigenlijk waarom naar het plak waar ze vonden worden. Ja, En ja. daar dan eigenlijk het verhaal. Maar dat is een soort micro-uitvoering van die dingen die daar lezen in het RMO, die moet hier in het Friesmuseum lezen. Die jaren je thuis. Die jaren je thuis. Ja. Want Ja. dit is bij uw verhaal. Ja. Weet je wel? En dan kijk ze vrij de man hoe. Wie want dus meer op een jerje. Dan moet je meer op een jaar in. Ja. En Ja. weer. Ja. Dus ja. Ah, dat is wel iets, ja, wat we krijgen ook al een beetje onstippen. Op een of andere manier ben we het bijna wend. Dat er zo inderdaad praat wordt, dat het maar wat op voetscoot wordt. En dat uw taal, dat die verdragen, uw taaljochten maar kan scoot worden. En en toch kom ik dan elke keer weer, het begint me een stukje bewustwording ervan. Ja, zeker. Maar als je, aan de andere kant is dat echt wel logisch, hè, dat mensen, want het gaat al, hoe lang gaat dat al? Zeker, ja. Dus ik bedoel, die assimilatie is zo vier. Ja. Dus dat is een hele poepentoer om daar een soort weg in te drillen, om dat weer te verhoren. Maar goed, daar ben we wel mee bezig, en volle langer al. En het begint ook wel heel veel dingen op te smeten, maar dan komen we weer op het stadige proces. Ja. Dus daarom zeg ik, uiteindelijk denk ik, ga ik daar wel nog steeds, ik ben daar net negatief over. Nee, alleen het is een protte werk en dan mag je hield het maar weer de bijkie scoren, zeg maar. Hield het weer op een jaar en tast inderdaad, ik ben mee gezegd, daar ben je weer die aan. Ja, dat is dan maar even zo. Nou ja, en in deze tijden waarin het een heel protte bezig dacht ik wel echt op het in rennen van over het zee, ik wil het zee net. Ja, ik dacht nog een keer. Ja, dan, maar je dat toch wel... Maar toch wel, maar te hopen dat mensen het wel dwaren en zin om haar. Om dat inderdaad elke keer maar weer te doen. Ja, nee, klaar. Maar dat is positief. Uiteindelijk ben ik wel positief. Ja. Dat, maar ja, ik zie me naar die bijvoorbeeld. Ja. En toen is een Perelin, oké, dan is toch echt geen idee, het is heel gewoon. Ja. Nou, nog steeds die en door deze podcast. Ja, dat is ook. Dat had de Jong Fries Gemeenschap bij mij ook teweeggebracht. Dat je niet eens denken van. Bij mij is het natuurlijk versneld terug de Azaan-blokkade. Nou ja, dan komt er van alles op die oren. Ja, en toen had de Jong Fries Gemeenschap had me heel erg bewust maken van bepaalde dingen. En ook daarin speelde dat een rol van, en de Noorden. En, dan, inderdaad, op een gegeven moment verroert het wel wat. Er gebeurt wel steeds meer. Inderdaad, wat dat betreft kun je het heel positief eindigen. Ja. Want wat dat betreft komt het wel goed. Ik denk echt weer dat het goed komt. Maar we moeten maar gewoon... die nieuwe project komt er aan. Nieuwe project komt er aan. Ja, dus daar wachten we met smart dan uit. Ja. En dat wordt ook weer een grote stap misschien wel. Dus we hebben een prutte maar kennen. Had ik die samen tip van de sluier. Dat is echt de hele prutte. Ja. Nou, dan praten we dan gewoon misschien wel een keer weer verder. Ja. En, de bel is maar we kunnen oren erop praten. Ik zou zeggen, ik heb een boek moeten schrijven, maar dat is die taak. Ja. Ik wil die van nou in ieder geval tieren. Dankzij ze dat je wijs woest en even die verhaal naar woest. En hopelijk tot de volgende keer. Ja, en heel veel succes met oren van in. Na je project. Kom goed. Dankjewel. Yes.